Wat gaat het worden met de grote Zeeuwse evenementen dit jaar, zoals Grieps? Het is maandag 4 januari. Dit is Zeeland Nu. Vaccinaties bieden toch weer mogelijkheden. Nog steeds veel Zeeuwen in het ziekenhuis. En steeds meer kinderen naar de noodopvang. Goedenavond. Kunnen we dit jaar weer naar Vestrock, Concert at Sea of Grieps? Nu het vaccineren op punt van beginnen staat, gloort er hoop. Tegelijkertijd blijft de onzekerheid groot. Want als we deze zomer naar een festival willen, dan moeten organisaties nu al met de voorbereidingen echt gaan beginnen. Met alle financiële risico's van dien. Er zijn voorbereidingen begonnen. Grote evenementen hebben sowieso 7, 8, 9 tot 10 maanden tijd nodig om de vergunning te kunnen regelen, om alle plannen te kunnen bouwen, maar ook het creatieve deel in te kunnen vullen. Je kunt alles al vastleggen, alleen dan ga je ook verplichtingen aan. En daar ligt natuurlijk het pijnpunt. Als je nog niet weet of iets wel of niet door kan gaan, kun je dan al de leverancier van de toiletten bellen en zeggen, joh, ik heb 300 toiletten nodig. Dus het is meer van, zijn je leveranciers genegen om mee te denken in een systeem waarvan je zegt van, jij bent de leverancier, tof dat je er weer bent. Maar als het nou niet doorgaat, wat kunnen we dan afspreken waardoor de organisatie natuurlijk niet een enorme knauw krijgt. Bruno van der Hoek was de afgelopen jaren onder meer betrokken bij de herdenking van de Slag om de Schelde, Concert at Sea en Koningsdag. De laatste 10 maanden had hij het erg rustig. Hij hoopt dat dat dit jaar anders zal zijn en kijkt daarbij ook naar Den Haag. Ik denk dat het heel belangrijk is dat de overheid erkent dat cultuur meer is dan musea en bioscopen enzovoort. Het is een branche met 90.000 mensen, dat is niet niks. En zorgen voor een enorme economische impact in het hele land. Daar wordt veel over gelobbyd door de branche. Dat is inmiddels ook wel duidelijk. Maar hoe ga je het invullen, dat is natuurlijk nog even de vraag. Van der Hoek ziet de aanpak van buurland Duitsland als goed voorbeeld. Daar heeft de overheid gezegd, ga aan de slag, huur die mensen in, leg je afspraken vast. Kan het gewoon doorgaan, business as usual. Kan het niet doorgaan vanwege corona, dan staan wij garant voor die aanloopkosten. En dat zou natuurlijk voor enorm veel organisaties, groot en klein, net dat stapje kunnen zijn dat ze gewoon vol positieve energie weer naar iets moois toe kunnen gaan werken. Of het zover in Nederland komt, is de vraag. Maar Van der Hoek blijft positief. Er is nu een vaccin wat nu uitgedeeld gaat worden. Dus voor mij is er nu wel, en denk ik voor de branche nu wel, een heel klein lichtpuntje aan het eind van de donkere tunnel. Ja, aangeschoven is Mercy Kamermans. Mercy, dit was jouw reportage. Ja, het lijkt dat de organisaties van al die grote evenementen zich eigenlijk in een onmogelijke positie nu bevinden. Hè? Ja, dat is ook wel een beetje zo natuurlijk. Als jij wilt dat je evenement deze zomer doorgaat, dan moet je nu beginnen met de definitieve voorbereidingen. En ja, wat is dan wijsheid in al die onzekerheid? Ik heb wat organisatoren gebeld van Zeeuwse evenementen, onder meer Concert at Sea en Grieps. En ook natuurlijk gevraagd of ze mee wilden werken aan een interview. Maar ze hadden allebei zoiets van, doe maar niet, want alles wat we zeggen kan weer onrust veroorzaken. En dat snap ik ook wel een beetje. Ja, zo gevoelig ligt het dus op dit moment. Nou is het zo dat veel mensen die hebben nog een kaartje liggen van vorig jaar. Die geeft dat nog een beetje lucht? Ja, natuurlijk wel een beetje. Er is natuurlijk een hele grote schare vaste fans, bezoekers in Zeeland van de festivals. Maar ja, er is natuurlijk wel een kans dat je hetzelfde gaat zien op den duur als in de reisbranche. Kijk, mensen vinden het niet erg om een jaartje te wachten en dan alsnog. Ja, ze steunen, trouwe steuners van Zeeuwse evenementen. Ja, absoluut. Dat ze dan een jaartje later kunnen. Maar als het nu weer uitgesteld wordt, ja, dan krijg je natuurlijk dat mensen misschien toch hun geld terug willen. En dat kan nog wel eens een probleem zijn voor sommige organisatoren. Ja, want wat betekent dat financieel? Ja, dat kan funest zijn. Mercy Kamermans, dank je wel. De eerste 5000 Zeeuwse zorgmedewerkers hebben vandaag een uitnodiging gekregen om zich te laten vaccineren. Het kabinet maakte vandaag bekend dat op enkele plekken in het land overmorgen al begonnen wordt met prikken. Maar in Zeeland is dat op 15 januari. Als eerste zijn de mensen aan de beurt die direct contact hebben met cliënten binnen verpleeghuizen en kleinschalige woonvormen. En daarna volgen onder meer medewerkers van de gehandicapteninstellingen, wijkverpleegkundigen en mantelzorgers. De uitnodigingen voor het personeel van Zeeuwse ziekenhuizen die volgen later deze week. Een afspraak maken voor vaccinatie kan alleen als je een uitnodiging hebt ontvangen. Het aantal Zeeuwen dat met corona in de ziekenhuizen ADRZ en Zorgzaam ligt, blijft hoog. Op dit moment zijn dat 27 Zeeuwen. Het totale aantal coronapatiënten in Zeeuwse ziekenhuizen is iets gedaald, omdat het dan in dat geval vaak ging om mensen van buiten de provincie die hier werden opgevangen. En dat aantal is dus iets gedaald.
In het laatste etmaal zijn 2 Zeeuwen overleden aan de gevolgen van corona. Een inwoner van Sluis en een inwoner van Terneuzen. Het aantal nieuwe besmettingen in Zeeland is gedaald naar precies 100. Basisscholen zijn de komende 2 weken opnieuw gesloten vanwege corona. En dus moeten kinderen vanaf vandaag weer thuis online lessen volgen. Veel basisscholen merken dat er tijdens deze tweede golf meer gebruik wordt gemaakt van noodopvang op scholen. We hadden, tijdens de eerste lockdown hadden we maximaal 10 kinderen. En nu tijdens de tweede lockdown zitten we op 19. En ik heb het met mijn collega besproken, ook met de directie. En we hebben er eigenlijk geen verklaring voor waarom we nou ineens bijna 2 keer zoveel hebben. De meeste Zeeuwse basisscholen hebben ook een regeling voor kwetsbare kinderen. Als die bijvoorbeeld uit grote gezinnen komen of autisme hebben. Als die niet goed thuis kunnen werken, mogen ook zij gebruik maken van de noodopvang. Geen sirene van het luchtalarm vanmiddag om 12 uur op de eerste maandag van de maand. Nergens in Zeeland was de lange testtoon te horen. Het aansturen van de sirenepalen, er zit heel veel techniek achter, maar de uiteindelijke druk op de knop gebeurt door een centralist. En dus ja, menselijke fout, waardoor er een technisch alarm is afgegaan in plaats van de maandelijkse herkenbare sirenetest zoals iedereen die gewend is. Volgens de veiligheidsregio Zeeland is de sirene de eerste maandag van februari wel weer gewoon te horen. De Zwinstedenloop in Sluis wordt dit jaar digitaal gelopen. De hardloopwedstrijd stond op 21 maart gepland, maar gaat vanwege coronamaatregelen niet door. Maar lopers mogen nu in hun eigen omgeving 5 of 10 kilometer lopen of de halve marathon. En dan via een app of een sporthorloge kunnen ze hun traject registreren, waarna een uitslag wordt opgemaakt. Vogelspotters konden hun geluk niet op. De zeldzame kortbek zeekoet is gesignaleerd bij de Veerse Gaddam. De spotters kwamen van heinde en verre. Ik denk dat ze zelfs uit het buitenland komen. België, Duitsland. Wij komen uit Friesland. Waar komt u vandaan? Nee, ik oorspronkelijk uit Amsterdam, maar we zijn dit weekend of waren deze week hier in Zeeland. Wij zelf zagen de kortbek zeekoet net niet, maar dit is een foto. 8 jaar geleden is hij voor het laatst in ons land gespot. Het is natuurlijk hartstikke mooi als je zo'n zeg maar, buitenlandse vogel toch in Nederland kan vinden. En dat is eigenlijk de kick weer, hè. Een coronavrije vestingcross, zoals die gisteren in Perpolder is gehouden, is niet rendabel en op lange termijn dus niet vol te houden. Dat zegt de Belgische organisatie die veel maatregelen moest nemen om een vergunning te krijgen. Kijk mee, achter de schermen. Kloosterzande gisterenochtend zo'n 4 uur voor de start van de wedstrijd. De Amerikaanse veldrijdster Katie Compton komt zich inschrijven voor de cross. Als eerste moet ze een negatieve COVID-test overleggen, net als haar begeleider. Eenmaal binnen wordt ook de lichaamstemperatuur gemeten. Ook die is goed en vervolgens mogen Compton en haar coach zich gaan inschrijven zoals dat altijd gaat. Er is zelfs een mogelijkheid om nog een sneltest te laten afnemen, want niemand komt binnen zonder negatieve test. We hebben nu denk ik ongeveer 170 mensen die hier ter plaatse moeten getest worden. Dus er komt toch wel bij kijken op een coronaproeven editie. Katie Compton kan verder en gaat zich voorbereiden op de wedstrijd. Ook bij het parcours is er nog een controle en is iedereen verplicht een mondkapje te dragen. Normaal zijn er bij de vestingcross tussen de 10.000 en 15.000 mensen aanwezig. Deze dag zijn er zo'n 350. Daarmee loopt de cross duizenden euro's aan inkomsten van entree-tickets mis. Op lange termijn is zoiets onmogelijk om dat vol te houden. Dat is een zaak dat zeker is. Maar we doen het ook voor de sport. We doen het ook voor het lange termijn voorbestaan van de Crus van Hulst. Want een editie zoals deze, ik kan u voorstellen dat die niet rendabel is. Maar er was de organisatie veel aan gelegen om de wedstrijd door te kunnen laten gaan, omdat de cross voor het eerst deel uitmaakt van de Wereldbeker. De Nederlanders deden het goed met overwinningen voor Mathieu van der Poel en deze Denise Betsema. De renners zijn blij om te kunnen blijven sporten. Het is allemaal even anders, maar dat geldt voor iedereen zo. Dus ik denk dat we in ons handen mogen knijpen dat deze wedstrijden doorgaan. Het is toch wel leuk dat wij zelfs in deze moeilijke periode gewoon kunnen koersen en crossen ook. En dat is wel leuk dat we gewoon ons werk kunnen blijven doen. De winnaar van de dag, Mathieu van der Poel. Het
was vandaag in Zeeland een druilerige dag met veel regen en het was ook nog eens een keer koud. Bijna overal 3 graden. En het blijft de rest van de week een beetje hetzelfde. Met misschien ook nog eens een keer een beetje natte sneeuw op donderdag. En straks dan ziet u het uitgebreide weerbericht. En vanavond ook Trots op Zeeland en Regionet. Met daarin de beste reportages van alle regionale omroepen in ons land. Ik wens u nog een fijne avond en graag tot morgen.